Een weerdevolle jong van mensen met Alzheimer en haar leefsen in Dokkum. Ze genoten van een heerlijk diner organiseren door de stichting Ik Ben Wil, die het Alzheimer onder de aandacht brengen wil. Onder oren Hetty Koms ziet in het restaurant. We zijn altijd gefocust op de dingen die het net meer kennen. Maar juist op Sanjonne komen de dingen die het nog wel kennen vooral aan bod. Ondertussen is Arthur Sanders, die het Alzheimer had, volop dwaande een heerlijk diner van zijn naaste, namelijk Hetty Koms, kleert te meidje. Geweldig. Dat vind ik heel erg leuk om te doen. Het is gewoon echt dat ze er zin in hebben. Een beetje spannend vinden ze natuurlijk. Ja. Maar ja, wie vindt het echt spannend om bij zulke meesten natuurlijk echt iets leuks te doen. Dus nou, daar wil ik graag bij helpen. Lekker. Tomaatjes ontbrand was, die had even wat bospenen en dat soort dingetjes die. En nou, die zit eraan terug op zijn bord. Om 6 uur wie het moment er. Het eten waard ze verre. Arthur en Hetty hebben een weerdevolle jong mee in oor. Ik hier zin om even gezellig uit te eten. En met Arthur is het altijd gezellig. En lekker uit te eten met elkaar. En zelfs in de keuken warmer wijzen. Dat kind dus nogal. Alleen nog maar soms even ziekje hoe en wat. Maar ja, leuke dingen dan.